38 teams doorgedruwd. Alles, maar dan ik alles om eerste te worden op het Iepen Nederlands kampioenschap touwloeken. In Frencher gaan jong en oud, man en vrouw de strijd met elkaar in 5 gewichtsklassen. En waar het denkt dat het alleen nog maar gaat om domme kracht, die had het mis. Ploegen die houden wat verschillende tactieken aan. De ene is heel aanvallend, wij zijn vaak wat passiever, door rustig aan. We proberen de andere ploeg uit te hangen en dan het moment uit te wachten. Ja, en daarbij is een stukje techniek verzeld. Nou, hoe steen je touw? We proberen om een soort druk te zetten. Het is net zoals op dit warfeest alleen maar wat hangen en roeien. Het is een sport waar je kracht voor nodig hebt. En het is best wel explosief en best wel stoer, dus ja, daar vind ik het leuk. Het is een Iepen NK en dat betekent dat ze zelfs van boeten de grenzen naar Frencher tak aanbinnen. Rechts, links en rechts, links en rechts. Kom, en rechts. Maar in België hebben we eigenlijk slechts 1 vereniging die actief is in het indoor. Dus we moeten voor indoor altijd wel in Nederland zijn. Het niveau is gigantisch hoog. Als je het verschil tegen vorig jaar heeft waarschijnlijk te maken met het wereldkampioenschap dat eraan komt. Maar het is een enorm niveauverschil met vorig jaar. Het is prachtig om te zien. Het niveau op dit NK lijkt dus heeg. En daardoor krijgen ze uit en terug dan fantastische strijd. Maar dat hege niveau zit de sport ook in de waai. Ik ben in Friesland op het moment een fjouwer vereniging die het echt met de kap en schouders bovenuit steken. En als nijkomende vereniging is het gewoon moeilijk om te pikken. Het mooiste is of we een A-divisie en een B-divisie herkennen. Oer Orelbieke is het wereldkampioenschap indoor in Volendam.